via het binnenland van Duitsland komen die ratten ons land binnen. Het aantal muskusratten en beverratten in de grote Nederlandse rivieren blijft dalen. En dat is ook de bedoeling. De beesten zorgen namelijk voor veel schade. Langs de rivieren liggen overal dijken en muskusratten die kunnen daar goed in graven. Ja, dan wordt zo'n dijk een stuk zwakker. Dus dat wil je niet. Dat kan in extreme situaties leiden tot zo'n zwakke dijk dat je er niks meer aan hebt. En dan gaat er een hoop mis. Het vangen van de knaagdieren is een enorme operatie. Nou, dat doen we in heel Nederland met 400 mensen. En dat is allemaal opgedeeld. En in rivierengebieden doen we daar met ongeveer 100 mensen. Die het veld ingaan en ze opsporen. Opzoeken en vangen. Een van die mensen is Nico Everts. Hij had vandaag beet. Dit is dan de beesten waar het om gaat. Dit is dan muskusrat. Ja, je zou het niet zeggen, maar met deze kleine pootjes kunnen ze toch zomaar een kuub grond uit de waterkering halen. Dan hebben we ook nog de andere soort. Dit is dan de beverrat. Die is een stukje groter. Deze krijgen wel het hele jaar door jongen. Dus ja, wat is dan het grootste gevaar? Deze of die? Eigenlijk is het allebei evenveel. Het waterschap gebruikt geavanceerde kooien voor het vangen van de beesten. Als de kooi dicht is geslagen, krijg ik via de telefoon een sms-bericht. En dan kan ik zien welke kooi dat het is. En dan kan ik gericht naar de kooi toe gaan en kijken wat voor dier dat erin zit. Is het een muskusrat of een beverrat? Die willen we uiteindelijk vangen. Is het een eend of een meerkoet of een ander dier? Dan kunnen we die weer loslaten zonder dat daar bijvangsten van zijn. Door het hoge water is de kans op het vangen van een muskusrat of beverrat veel groter dan in de rest van het jaar. Dan heb je meer kans, want de stijgend water komt vanuit Duitsland. En die gaan dan via de rivier of via het binnenland van Duitsland komen die ratten ons land binnen. De gevangen muskusratten en beverratten worden na de vangst afgemaakt.